Hey, Richie vrienden, hoe is het daar? Hier gaat het helemaal lekker. Ik ben lekker in thema, want ik heb een muts op. En niet toevallig een rolplaatsmuts. Mooi man. Geen reclame. Echt geen reclame. Wat zit er toch onder het doosje? Wat heeft Achmetje opgestuurd? Elke keer doe ik het leuker, hè? Laten we even kijken. God, weer blikjes. Er komt mijn neus uit die blikjes. Ach jezus, er is nog energy drink ook. Hier gebeurt het geest. Energy drink? Ik haat energy drink. Maar het is van Coca-Cola. Ik hou van Coca-Cola. Coca-Cola komt met energy drink. Ja, ik vind het ingewikkeld. Ik vind het lastig. Het is een beetje zoiets als McDonald's die met vegetarisch eten komt. Dat je denkt, doe dat nou niet. Doe dat nou niet. Energy drink, ja, is voor jonge mensen en oudere mensen zonder smaak. Coca-Cola is een prachtig product. Dat gecombineerd, ik krijg het niet rond in mijn bolle koppie. Maar goed, dit is een reviewkanaal. Dit is geen zijkanaal. Daarvoor hebben we andere kanalen. Dus, lieve reviewvriendjes, ik ga ze gewoon proberen. Eens even kijken wat we hier hebben. Oh, cherry coke, no sugar, energy drink. No sugar energy drink. En dit is dan de gewone energy drink met suiker. En er staat extra cola taste op. Extra cola taste. Cola wat extra naar cola smaakt. Pff, dit is echt een hele ingewikkelde review aan het worden. Oké, nu hebben we dus Coca-Cola energy drink. Coca-Cola energy drink zonder suiker. Coca-Cola Energy zonder suiker met cherry smaak. Ik zit heel erg te praktiseren wat een eerlijke volgorde is. Ik denk dat ik de cherry smaak als laatste moet doen. En ik denk dat ik met de suikervolle begin. Daarna de zonder suiker. En daarna de zonder suiker met kersen. Het vreemde is natuurlijk, energy drink is over het algemeen gewoon suiker. En cafeïne natuurlijk, geef ik je toe. Maar voornamelijk geeft suiker die energie en die zit hier niet in en daar dus wel. Maar hier zit dus ook extra cafeïne in. Dus hier moet je helemaal gek voor worden als het goed is. High caffeine, guarana en B-vitamines. Coca-Cola met vitamine. Ik weet het niet hoor, maar dit is toch niet wat we willen mensen. Dit is toch niet wat we willen gaan doen. High cafeïne, dat snap ik nog wel. Dat is gewoon lekker voor cafeïne. Ik drink niet voor niks hele zware dubbele espresso's. Want ja, anders kun je niet zo goed water drinken. Maar wat dat guarana is, dat mag onze lieve heer weten. Wat is in hemelsnaam guarana? Guarana, guarana. Guarana? Guarana? Guarana. Dat klinkt een beetje als vleermuizenkak in een grot, maar dat zal het wel niet zijn. Ik ga hem even opzoeken. Oh, Jan heeft even onderzoek gedaan. Guarana, dat is dus een pitje van een plant uit Brazilië. En dat geeft energie. 25% van de frisdranken in Brazilië. Daar zit dus dat guarana in. Terwijl, moeten we eerlijk zijn, ja, ze kunnen wel aardig voetballen. Maar voor de rest doen die mensen de hele dag geen flikker, is mijn vraag. Dus ik weet het niet. Zal waarschijnlijk niet werken dan. Oké, guarana is dus een Braziliaans energiepitje. Allemaal leuk en aardig. Cafeïne geeft dus gewoon even een shotje. En die B-vitamines, god mag weten waar die erin zitten. Laten we beginnen. De vol, dikke, suikerbehoudende Coca-Cola... energiedrank. Het stinkt inderdaad nu al naar kauwgomballen. Dus dat is precies wat ik tegen energiedrankjes heb. Maar goed. Extra Coca-Cola smaak zou erin zitten. Nou, het smaakt naar alles en nog wat, maar niet naar Coca-Cola. Nee, dit is helemaal niet lekker. Het heeft niks met Coca-Cola te maken. Eigenlijk zit er niet helemaal niet zo heel veel smaak aan. Het heeft wel een beetje die kauwgomballen ruft van goedkope energiedrank. Ja, wat de smaak wel is, mag ons lieve heer weten. Misschien zijn dat die Braziliaanse guarana pitjes. Niks aan. De vraag is natuurlijk... Hoe smaakt die dan nog zonder suiker? Is het dan helemaal niet meer te nakken?
dit is dus een beetje een geval apart. Ik drink dus altijd cola zero, omdat ik die lekkerder vind dan de gewone cola. Vroeger voor de zero dronk ik light, niet alleen maar omdat ik een dikke melik heb, maar ook omdat ik die lekkerder vind dan de suikerhoudende Coca-Cola. Dat geldt dus exact hetzelfde voor de energiedrankversie van Coca-Cola. Deze is met suiker, die is dus smeriger dan degene met aspartaan. En het voordeel van aspartaan is, als je het maar lang genoeg gebruikt, word je vanzelf slank. Deze, lekkerder dan die, maar nog steeds niet lekker. Het heeft er gewoon alles mee te maken dat energiedrankjes niet lekker zijn. Terwijl, waarom moet het nou altijd naar die gore kauwgomballen smaken? Ik zou je sterker vertellen, een dubbele espresso is heerlijk. Er zit barstend vol cafeïne. Heeft niemand last van een vieze bubbelgum smaak. Of zou dat die gore Guarana zijn, dat die de bubbelgum smaakt. De enige die deze review nog kan redden is de Cherry Coke Guarana energiedrank met vitamine B en heel veel cafeïne. Punt is wel natuurlijk dat Cherry Coke per definitie al een beetje een lastig dingetje is, omdat het een en al chemie is. Er heeft nog nooit een kers de inhoud van zo'n blikje van binnen gezien. Pardonnez-moi. En daar hoef ik geen excuus voor aan te bieden. Dus Cherry Coke is sowieso heel lastig. Dan is het dus ook nog een keer energiedrank. En er zit ook nog een keer geen suiker in. Maar dat is in mijn voordeel. Dit kan nog wel eens een nekkenbrekertje worden. But you never know. Laten we gaan proeven. Daarvoor is het de reviewkanaal. Ja. Geen speculaties, dames en heren, jongens en meisjes. Gewoon even lekker proeven. Met een slokkie. Ja, wat ik dus nu ga zeggen is een beetje raar, maar dit smaakt dus naar Cherry Coke. Dit blikje is energy drink, smaakt naar Cherry Coke. Deze smaken allebei niet naar Coca-Cola en is energy drink. Deze smaakt dus wel naar Coca-Cola, Cherry Coke, maar smaakt er wel naar. En als je dat blikje op hebt, heb je het gevoel van, goh, laat ik eens een keer, weet ik veel, iets bewegen of zo. Ik durf bijna niet te zeggen, maar de Cherry Coke is dus het lekkerste. Het is ongelooflijk, maar het is wel waar. Tijd voor de cijfertjes. De gewone Coca-Cola, dus met suiker, energy drink, is niet te suipen. Smaakt naar een goor roestwater met te veel bubbelgum erin. En de grote grap is, vroeger smaakten alle cola's die niet van Coca-Cola waren, als gewoon roestwater. En nu weten ze dat zelf te doen. Dat is knap. Deze krijgt van mij een 4, wegens bijzonder smerig. Een 5 krijgt dezelfde, alleen dan in de Zero variant. Omdat die minder vies is dan die. Maar hij is nog steeds geen voldoende waard, want hij is nog steeds vies. Zou ik, als ik een tekorte energie heb, zo'n blikje kopen? Nee. De winnaar is de Cherry Coke Energy Drink van Coca-Cola. Waarom? Omdat die smaakt naar Cherry Coke. Ja, dat klinkt een beetje flauw. Maar ja, dan snap ik het product nog. Hè? Dus je drinkt Cherry Coke en je krijgt een beetje energie ervan. Dan snap ik hem. In plaats dat je denkt van, welke regenpijp ben ik nou aan het leeg drinken? Deze krijgt van mij een 7. Wegens het behouden van de smaak. En mogelijk het effect dat je wel een keer je bed uitkomt. Of wel een keer naar je werk gaat. Of je wel een keer gaat aankleden. Nou, ik heb dus bijna 3 blikjes energy op. Nou ja, halve dan. Je zou zeggen dat ik dus nu zou moeten barsten van de energie. Dat is niet het geval. Het enige wat ik wel doe is me helemaal het schompers boeren. Maar ik word hier niet opgewonden van, zeg maar. Nu moet ik eerlijk zeggen dat het ook een beetje raar zou worden als ik opgewonden zou raken van 3 blikjes energy drink. En dan wil ik nog even tegen de jongeren zeggen die deze reviews kijken. Waarom suip je dus zo vreselijk voor energy drink? Want toen, als je jong bent, heb je dus energie genoeg. Wat gewoon, weet je, mensen zoals ik, die eigenlijk waar de houdbaarheidsdatum zo'n beetje bijna verstreken van is, wat die dan een energy drink gaan drinken? Dat ze nog een beetje opschieten in de supermarkt. Maar waarom jongere mensen dat drinken? Waarom? Jullie hebben energie zat. Belachelijk. Nou ja, in ieder geval tot snel.